Het is zo onlokkelijk, mooie kleren, een dure smartphone en oorluks kwot. Jongeren jouwen de batsen heel ten uit. Wat er net goed om denkt, had zomaar een schuld die het oprennen kan om duizenden euro's. Daarom wordt er les doen in het beheer van de beurs. Je hebt een schuld als je rood staat bij een bank. Het is de bedoeling dat jullie reageren. Ja. Van de morgen wie Peter de Winter van de kredietbank, de docent op Pieter Jelles in Kolm. De meeste leerlingen hebben de zaakjes goed op water. Ek Wietse Boersma, die het van eigen spaargeld zijn jurenbrommer boeten in het fietsenhok betalen had. Ik krijg altijd een bankafschrift dus dan weet ik precies wat erop staat. En ik jou net vol geld, dit valt om iets te... Zit toch vaak in de schulden? Nooit. Nee, ik ben wel ontwerker, dus ik ga geen schulden. In Nederland had 1/6 van de jongeren geldproblemen. Ik denk dat het gaat om mee te doen met de rest. Dus niet hun eigen identiteit bewaken, maar dat ze meegaan met de rest. Ik ga mee op stap terwijl ik daar geen geld voor heb. Ik ga wel die brommen kopen terwijl ik daar het geld niet voor heb. Het is het meedoen. Ja. Als ik ga shoppen bijvoorbeeld, want daar hou ik heel erg van, dan let ik wel op de sales en zo. Maar voor de rest, ja. Stel, er is een spiekerbroek, die wilst heel graag hebben, maar daar heeft geen geld. Wat doe je dan? Dan wacht ik gewoon een maandje totdat ik weer geld heb. De lessen worden doen om problemen vat te komen, want grote schulden hebben grote gevolgen. Jongeren die diep in de schulden raken vereenzamen. Ze staan alleen, kunnen hun baantje verliezen, worden ziek en ze missen het contact met de maatschappij. Je wordt uitgezonderd voor je gevoel en je gaat ernaast lopen. Dat ziet u steeds vaker gebeuren? Ja, je hoort het steeds vaker. Gelukkig voor de leerlingen in Kolm dat de familie soms rij is om bij te springen. De dienst van die mem? Ja. En wat vindt die mem ervan dat ze het net waarom krijgt? Ja, dat vindt ze eigenlijk ook wel best, ja. Maar is bij me net zo moeilijk.